Hoe meer zinnen, hoe beter. Op de Heidepleats bij Sint-Niek binnen ze er wie is mij. Daar riep je de druivenhudder en kunnen ze langer hingen blowen en dat is beter voor de smaak van de wien. Zo hoef ik minder tijd te besteden aan het opbien van de bladen. Als het vochtig is, dan heeft het snelle kans op skimmels, zeker dat het te warm is. En als het droog is, dan hebben die skimmels geen kans. Dus dat is nou echt het grootste voordeel. Je kan zien, deze druiven heeft sowieso. Er zit een druif die heel erg snel groeit, hele mooie grote bladen maakt. En als ze eigenlijk naar de trassen schuist, dan kan je best wel zien dat het al heel erg vier is. En dat ze trots dit warme waar echt hun best doen om groter te worden. Ja. Je wordt benamen witte wien maken. Dit is het eerste riep. Die oogsten we eigenlijk heel september. En ik ga er vanuit dat dit wordt. Zo steeds kent misschien kerst eerder oogsten. Maar ik hoop eigenlijk dat we dus extra tijd krijgen dat de druiven langer hinje kennen. Maar daarmee het waar nog zo gunstig wezen voor een fruitige droege van de Heidepleats. Er bleven altijd bedreigings van wien van Frieske boeien. De Suzuki fruitvlieg. Ja, die is al bij aan het einde van het seizoen. Wespen trouwens ken ik nog als een soort wespenhest. Die maakt je de beste ik kapot. Rond oktober moeten de druiven nog heel even haar best doen. En probeer je dan de juli zinnen daarin voorop? Ja, absoluut. Daar ging ik helemaal vanuit.